Boeten bij dijbesteging Poppengahiem in Rusterveen wordt hut werken. En binnen is dat net oors. Mooie blomstikjes meidje, verkeep je en het geld doneer je om Giro 555 voor de aardbevingsslachtoffers in Turkije en Syrië. Jeldau kwam mij het idee. Ik dacht, ik vreeg aan de groep van wat kunnen we hier mee doen. Toen zei Iteke van, we kunnen wel voorjaarstukjes verkepen en dan dat we geld naar Giro 555 doneren. De leerling wie direct enthousiast. Maar mij alleen nog enthousiasme binnen je er nog net. Dus wie er werk aan de winkel. Maar dat wie gauw kleer. Wij gaan natuurlijk tijdens de koffie bepraat wat we doen konden en zo. We hadden eerder een actie gewoon die we iets mee shippen en nu zijn we met wat oors. Nou, schors hebben we hier bij de tuinman en takjes hebben ik bij de vleet. Dus al gauw wie dat maken. Blomkes, hoe komen we daaraan? Een vriendin van mij had een bloemenwinkel in Bakkeveen, de Wilde Roos. Die had dus belangeloos 100 potjes blauwe druifjes geschonken als bijdrage aan de actie. Nou, toen konden we los. Het is een heel leuk klus. We doen mij snel en dat vind ik dus het leukste, het samenwerken wat we doen. Iedereen is lekker bezig, iedereen doet zijn ding. Nou ja, iedereen die mij helpt, die helpt mij. Dus dat is echt heel leuk. Eerst gaat het om een peer maait iets stikjes. Maar de animo van particulieren en bedrijven wie zagrut, dat het nou al om meer dan 100 bestellings gaat. Allejaar voor het goede doel. Wat iedereen doet is mooi. Zo volle mogelijk mijn leverij, toch? Oh net. De mensen van Poppengahiem werken intussen met fleur en vaasje onder blomstikjes. En al gaat het nog wel even terug. Een week lang nog, ongeveer. Poeh! Ja, zeker poe. Want dat is, maar ik vind het wel leuk werk, ja. Ja, wordt straks net saai als een week verder best? Of ja, het is voor het goede doel, hè? Ja, het is zeker voor het goede doel. Dus ik vind het nog steeds wel heel leuk. Dus volgende week vind ik het nog wel leuk.